Kom samen. Nou, zo bij jou, hè. Ons doen niet veel nog covers hier. Ons hebben samen live camera. Ons hebben samen aftreden aan de tijd. Maar met ons business hier niet zo simpel. Tot ziens, liegen. Laat het goed gaan. Als de mensen, ze krijgen mensen min 36 polissen. En als net veel minder cover. En zij als je breedwinner. Maar zij heeft geen live cover. Dus als er iemand als wat staat maakt op jou als een mens. Om wat dependent is op jou. En zij kan op een woensdag. Moet zij jouw aandacht zetten op levensverzekering. Als jij en je vrouw samen is. En jullie de band op is. Wat betekent jullie de mortgage? Die dagen zijn er niet. Als je iemand moet nog steeds zijn mortgage elke maand betalen. Zo wat ons gaan doen als jullie is goed. Kan jullie naar ons toe komen voor levensverzekering. De waarde van die is de waarde. Zo, als er iets aan met jou of met jouw partner gebeurt, of jullie er nog te zoeken, we gaan ons nou weer iets bekoestigen, dan gaan jullie een kleine reisje intrekken. Dat is van hij niet. Als je na die begrafenis, die levensverzekering betaalt, ze kunnen je iets afbetalen. Als een beetje extra geld ook nog misschien, dat jullie misschien gaan aanbouwen. God forbid dat hij even kans neemt. Maar dat is wat ons doen is. Ons proberen mensen, ja, ons proberen mensen bij hun financiële doelen te uitkomen. Maar ik zeg wat gebeuren. Bij dank.